Op de slotdag van de Special Olympics zeggen wij Joert in Snits bij de kworballers van Oertrup. Joert gaat super. Moet er nog hier en hij juist als ze spelen, dan ze dik won. Zo betekent dat we Joert 2 keer winnen. En dat betekent goud in pool C. Dus KV Utrecht. Er doggen 16 teams mee in Snits. Oertrup eindigen sneuren als njogende en spelen snijn in pool C een trijenkamp tegen Deventer en Wion uit Rotterdam. Alice Norbruis had al eerder meedien aan de Special Olympics. Dat gaat door heel best. 2 jaar verlien hebben we goud gehad, dus er stond een hele aardige druk op onze schouders. Want ja, je wil daar nog een keer de winst behouden en ons goud verdedigen. En zat we er nou voor en dan lukt dat wel. Wij gaan winnen, wij gaan winnen, wij gaan winnen, wij gaan winnen. Na de 1-0 winst tegen Deventer moet nou Wion verslaan worden. De start van Oertrup is prima en ze pakken vlot een 2-0 voorsprong. Maar ook de Rotterdammers scoren een keer en het is weer spannend. Oertrup houdt de holle koel en vakkundig worden de kansen uitzocht en ik benut. Ze rennen uit naar een 4-1 voorsprong. In de slotfase spelen Alice Norbruis en haar teamgenoten de wedstrijd toek uit en komt de overwinning net meer in gevaar. De skiertsruchter fluit het en de winst in pool C is binnen. We knokken met hem tot de laatste minuut. En dat het dan ook nog voor de tweede keer gebeurt. En dat het helemaal super. Ik ben sprakeloos. Wij hebben goud in de bronzen pool. En zij is ik. Dus dat is super. Super. Goud is goud. Super hè, goud hè? Ja, zo mooi. Ik ben er emotioneel van. Wat een bliksemstart, hè? Ja, direct alweer aan de patat. Helemaal geweldig. Yes! Kampioen!